Fresh en hoor begin. 10 minuten, je let net 10 minuten met ons. Ik wil hem bij een plek zetten waar ons allemaal kan zien. Kom ik maak zo. Ja. Ons allemaal moet ik naar het bazan. Bazan die nou. Ja, daar zit dan. Kom hier dan. Kijk. Hier is ook die. Ja. Je focus net. Maar dat is nou als je tellen is om Kaisha niet te gebruiken. Die met tekst. Man, krijg je plat baga, dan krijg je voor jou een naap, maar dat leer ik je hoe met draden strijd te maken. Ja, kayaknya laat leer je laat je slaan op. Probeer je lang te maken. Van de jalbi chalen, kijk net voor mij. Of man kan een van die zo kiezen dan zet je lang. Maar die beste is, krijg een klein clubje wat je kan optellen. Van die groot ding zal je moeg maken. Kom maar gaan kijken hoe je het niet hier moet. What's up the Ja, like die dala alles zo. Nou, als je net leert hoe om draden strijd te maken, dan leer je hoe om body. Begin zo. Begin hier. Zie je hoe ik die draad ga? Hou vast. Ik wil het, je moet gemakkelijk zitten en die paard strijd maken. Like, wat aan gebruik je om te schrijven? Zie je die draad, hoe ik hem hou? Like ik hou hem in een manier, ik moet zo leiden als dan kom ik hou hem in een manier, kijk, kom ik begin eens. Dit is die draad, dan vat je die draad. Ja, focus eerst op een klein punt. Dan als die punt klaar is, dan gaan we naar die volgende punt toe. Verstaan je? Nee, je hoeft niet die hele draad op één tijd straight te maken, je kan eerst die paard straight maken. En hou die draad, kijk je handen, nee, moet die op je stenen zien. Maar die draad moet op je stenen, zodat je kan gemakkelijk straight maken. Gemakkelijk. Verstaan je? Kijk voor mij, kijk voor mij. Jij zit een werk aan een boei dat je werkt, maar je ziet gemakkelijk. Verstaan je? Want je voelt, kijk die draad. Wees net gemakkelijk, maak net die draad straight. Al. Dan ik wil het, je moet die draad straight maken. Ja, nou maak die hele pad tot hier. Na straight, dan is je niet. Voel mijn draad aan. Nee, voel. Laat je kan weer hoe je draad. Voel je draad. Voel je. Nou, laat je draad zo voelen, zoals mijne.
draad verlang me. Yo. Zeg je dat je gaat van daar is op je draad. Dat is, ik en jou ons is gaan skelen. Ons het van daaraf draad gaan spelen en draad karren gaan maken. Like met draad, karren, wat? Ik heb hulle dit al klaar verkoop is nou jaren. Ik heb hulle andere man die wat die boer bly gaan pan. So me lights. Yes, ja, like je komt er. Zie je nou, je hebt nou die part. Dan staan je, oh, like it, ja, je hebt nou die part. Maar kom net straight, dan move je on. Kom recht. Zie je hoe ik kom ook slaan. Sometimes ik slaan op, dan maak ik zo. Maar je zal met tijd leren, die techniek. Dus ja, ik denk wat dit in 1 dag al leren wordt. Moet ik voor jou eerst van jij het moest klaarpakken? Mag ik je actie? Ik heb dat wel niet. Oh, jij dat pakken. Zo die actie is voor jou. Oh. Let me just cut it quick. Take a look at. Is de body van de aks. Is dat boy? Ja. Je moet dat niks op Ja, is lelijk. Ons moet dat tang krijgen. Oh ja, kom hier. Van kijk die hè. Dan kom je hier, dat draait die hè. Die gaan kijken, die komt zo. Dan maak ons rubber vast. Dus kom hier. Dan ons die shan die ons zal ook die krijgen. Want op die voor die komt. Dan moet die vast. Want die hè, die is wat die komt. Nee, dus die is wat die shan die. Die shan die. Vast gaan. Nou die draad.